Voor de uitverkiezing van het Maastrichts Vastelavondsliedje 2024 zijn dit jaar 23 liedjes ingestuurd. En dat zijn er 4 minder dan vorig jaar. Ja, ik vind het op zich wel een hele mooie inzending aantal. Zeker omdat we de inschrijvingstermijn hadden vervreugd. Ja. En ik heb begrepen dat er in ieder geval schrijvers nog niet echt de vastelavond in de kop hebben. Maar het is uiteindelijk toch gelukt om 23 inschrijvingen te mogen ontvangen. Bij de componisten en tekstschrijvers zitten dit jaar 11 oud-gedienden, 7 schrijvers in een nieuwe samenstelling, 2 schrijvers die af en toe meedoen en 3 debutanten. Volgens Brühl allemaal uit Maastricht. De jury die gaat bepalen welke liedjes doorgaan naar de finale is uitgebreid om meer draagvlak in de stad te krijgen. En daar hebben we echt gezocht van, wat zou nog een goede aanvulling zien op de juryleden wat ze al had. We hebben bijvoorbeeld Frank Steins, allemaal bekend in de stad als beroepsmuzikant. Die gaat dus helpen. Bijvoorbeeld een Roger Weyenberg, die ontzettend goed is met de taalkundigheid in onze stad. Die gaat dus helpen. De horeca is ook vertegenwoordigd. En de zaterdag is vertegenwoordigd. Gewoon burgers vanuit op de straat hebben gevraagd om mee te doen. Dus we hebben een zo breed mogelijk scala aan lui gezocht om mee te doen in de selectiecommissie. Komende zaterdagmiddag wordt in de Klakenburg in Heugem bekendgemaakt welke 7 liedjes in de finale staan. En die is op zaterdag de 11e van de 11e in de muziekgieterij. En we hebben dit jaar gekozen omdat we op de 11 van de 11e zelf zitten om het evenement 's middags te laten beginnen. Zodat de lui na afloop een nieuw vastelavondsliedje met de stad in kunnen nemen en het daar aan alle cafés kunnen laten huren. Naar een presentator voor die middag wordt overigens nog gezocht. Of de Cup, de laatste jaren veelvuldig winnaar, weer meedoen, kan de SNV-voorzitter nog niet zeggen. Ik mag nog niks zeggen over wie wat gaat doen. Uiteindelijk bepaalt de schrijver wie de liedjes gaat zingen. Dus daar kunnen we nog geen uitspraken over doen.